Lieve. Oh, moet je boeren? Nee, moet je boeren ervan. Ben jij nou een wilde kat? Ben jij nou een wilde kat? Nee. Wat ga je doen? Achter intussen. Waar gaat u heen? Waar gaat u heen? Ga je weer op je stoel liggen? Ja, dat dacht ik al. Ik denk die gaat weer op zijn stoel liggen hoor. Ja. Heb je er genoeg van of mag ik je nog aaien? Hij heeft er genoeg van. Heb je er genoeg van? Nou, dan gaan we lekker slapen. Hè?